Daar ben ik natuurlijk al ontzettend trots op. Ja, nou wil ik natuurlijk winnen, maar het is een stevige competitie. Mijn protomeesting van The Voice van vorig jaar. Maar ja, ik ben gewoon ontzettend mijn best waan en kansloos ben je nooit. Dus ja, ik ga er vol voor. Tim Douwsma brut in 2000 terug in het SBS-programma So You Wanna Be a Popstar. Nou docht er een soort werk van de Tros. Die omroep noegen hem vlien hier uit bij het Songfestival in Düsseldorf en zo kregen de smaak te pakken om ekkers mee te dwaan. Ik ben nu natuurlijk gewoon heel erg druk bezig met druk aan het oefenen, dansrepetities. We gaan iets heel erg leuks aan met de act. Dat vind ik gewoon wel heel erg leuk. En natuurlijk volle vocal coaching. Ja, en ik denk gewoon dat ik gewoon een heel erg leuk, vlot nummer heb. Dat is natuurlijk het allerbelangrijkste. En het produceert in Zweden. Dat vind ik helemaal leuk, want Zweden doet het natuurlijk elke keer bij het Eurovisie Songfestival doet hij het heel erg goed. Nou snijdt in het publiek jaren hoe het Undercover Lover klinkt. Dan is de live-uitsturing op Nederland 1. Alle keer stemmen op Tim.